Sien dan hierso kabels en wij kan zien dat dit onder die pad gaat en dan daar gaan en ja, ze werken aan de kabels om dit goed te maken. Een raar Brabants accent zou je misschien denken, maar Lunel komt uit Zuid-Afrika. Sinds januari werkt ze als projectleider aan deze nieuwe woonwijk in Milsbeek. En ze is niet de enige werknemer uit Zuid-Afrika. Op dit moment hebben we net geen 30. Vorig jaar startte Enexis met het recruteren van de Zuid-Afrikanen als kennismigranten. Lunel heeft de taak om op deze plek bij de oude steenfabriek in Milsbeek 20 villa's aan te sluiten op het netwerk. So hier komt een nieuwbouwproject en er is een verdeelstation hierso en wij moeten nou rekening houden met andere projecten in de omgeving zodat wij kan bepalen dat de huizen wat hier gebouwd gaan worden genoeg stroom zal hebben voor de volgende 30, 50 jaar. Enexis begon vorig jaar met een groep van 9 Zuid-Afrikanen en die ervaringen zijn vooralsnog heel goed. Ja, het bevalt van beide kanten supergoed. Dus Enexis is heel blij met de extra capaciteit aan medewerkers om te werken aan de energietransitie. Dus ja, daar zijn we echt super blij mee. De urgentie van de uitbreiding van het stroomnetwerk werd eerder deze maand nog eens onderstreept in Maastricht. Niet alleen huizenbouw stagneert, ook nieuwe bedrijven of duurzaamheidsprojecten komen in de klem. En Wopke Hoekstra weet dat de afhankelijkheid van fossiele brandstoffen daardoor nog jaren groot blijft. Ja, je moet al heel veel extra moeten investeren gewoon in je elektriciteitsnetwerk. Je hebt meer capaciteit nodig. Maar dat is gemakkelijker gezegd dan gedaan, zeker nu het politieke sentiment zich tegen de arbeidsmigranten keert. Zeker als die van buiten de Europese Unie komen. Ja, de overheid wil de regels wel strenger gaan maken en ja, dat zou voor ons wel echt een probleem kunnen gaan worden. Dus we hebben die mensen echt super hard nodig. Dus ja, we hopen dat het niet zo ver komt. Ik ben zo blij. Het project van Enexis heeft grote overeenkomsten met het initiatief van Zuiderland om verpleegkundigen uit de Filipijnen te halen. Die werden na een uitgebreide training ingezet in Heerlen en Geleen. Ook Zuiderland liet die geïnteresseerde werknemers werven in het buitenland. Ja, op zich is het natuurlijk vergelijkbaar dat je gaat kijken buiten de Nederlandse grenzen en buiten de Europese grenzen naar waar vinden we het personeel. Maar ik denk ook wel dat de kracht ligt van het Zuid-Afrikaanse traject. Dat we echt hebben gekeken van welk land heeft een match op cultuur en taal. En daar sluit gewoon Zuid-Afrika supergoed bij aan. Dus ja, ook gewoon qua cultuur zijn er natuurlijk verschillen, maar die stap is vrij eenvoudig te maken. En ook qua taal zie je dus wel echt dat zij sneller de Nederlandse taal oppikken. Is er in Zuid-Afrika ook net congestie en een wachtlijst? Denk ik wel, ja. Bekend probleem. Heel bekend probleem. Okay.